Danielle, je hebt dat gesteund. Dat is een bier geweest. Je hebt er altijd voor gezorgd dat dat team troosting. Dat vind ik wel goed verwacht verdomme. En natuurlijk hebben we verdiend Danielle ook dus genomen. Ik hoop dat jullie ook overhandigen. Dit ben verstaan. Maar met de pap, ik had hier hartstikke goed. Ja, die paramammedaille daar. Dat is wel nuttig, want... Ja, dat is zo. Dat is zo. Dus misschien dat eens oplossen. Ja. En dan was het dadelijk ook in het ver en dan al ingespeerd en Jean, want die hebben nog een nummer niet bij. Ja, zo. Ja, die oude Gert, hè? Gert, ik sta nu nergens, man. Ja, dat doe je. Nou, doe ze maar. Geweldig. Heb ze er gooien? Oh ja, gelukkig. En dat is wel gelukkig, want ik zal leven. Ja, Miel. Miel, dan wil ik het anders. Ik wil toch. Ik heb nog. Ik heb nog. Ja, is ziek. Miel, ik zou willen vragen om een medaille. Dus die moet je nou eens aan. Maar op afstand. Dan zit de man daar onder de zaal. Ja, hoe de pap? Ja, je hebt me aan het zweten gevraagd. Dat staat op de tuin aan doen. Ja, dankjewel. Papa, mam. Ik word zo wel leuk. Dus dan maakt het voor niemand gewoon een stuk om met de vastgelopen te zitten. Ik wil neer in de buitenmars, als aardmars. Daniel en Walter.